dit is les met meneer Snel. Meneer Snel gaat zorgen dat jij die shit snel begrijpt. Stel je vragen snel, die helpt. Pieter maakt je huiswerk, hij kan zien als je het onverschrijft. Goedemiddag, 6 VWO Wiskunde B. Welkom bij Wiskunde met meneer Snel. Jullie hebben een herkansing gemaakt en het leek me leuk om de herkansing eventjes te bespreken. Dus laten we maar even kijken naar de toets. Hier is de toets. En dat was 21 december. Vanavond natuurlijk kerstgala. Die komen allemaal. Misschien wel 10 vragen, 40 punten. Formuleblad. Ja, wat moeten jullie mee? En beginnen met differentiëren en integreren. Gegevens de functie fx is x vraag min 4 keer e tot de macht x. Bereken exact de x-coördinaat van het minimum van x. Oké, nou. Even mijn tekendingetje pakken. Zo. Oké. Hoe is het ook alweer? Hè? Het minimum van een functie. Even kijken hoor. Fx is gelijk aan tussen haakjes x kwadraat min 4 e tot de macht x. En dan moeten we de. Oh ja, dan moet je dit gaan differentiëren als je het minimum wil weten. Dus dan zeg je oké. De afgeleide, het is een product, hè? Dus je moet eerst die differentiëren en die laten staan en dan andersom. Of je doet het in de omgekeerde volgorde, dat is niet erg. Dus laten we eerst die differentiëren, dan krijg je dus 2x keer e tot de macht x. En je krijgt ook nog die andere, die e tot de macht x differentiëren. Dan krijg je dus x kwadraat min 4 keer de afgeleide van e tot de macht x, maar dat is e tot de macht x. En dan kan je die e tot de macht x buiten haakjes halen en dan krijg je x kwadraat plus 2x min 4 keer e tot de macht x. En dan willen we dat dit 0 is. Nou, e tot de macht x is natuurlijk nooit 0. Dus het enige wat 0 kan zijn is die x kwadraat plus 2x min 4. En dat is een kwadratische vergelijking die we niet kunnen ontbinden. Dus dan gaan we maar de ABC-formule doen. X is min b plus of min de wortel van b kwadraat, dus 2 kwadraat min 4 maal 1 maal min 4, gedeeld door 2. Dit is 20, dus dan staat er eigenlijk gewoon min 2 plus of min wortel 20 gedeeld door 2. En dat zijn twee antwoorden. En dan moet je even in het plaatje kijken. Ja, dat ding heeft hier een minimum. Hier misschien nog een maximum. Dus je moet het positieve getal hebben. En wat kan helpen is om nog even die wortel 20 te vereenvoudigen. Want jullie weten dat 20 is 4 keer 5. Dus wortel 20 is de wortel van 4 keer 5. En de wortel van 4 is 2. Dus dat is gewoon 2 wortel 5. Als je dat doet, dan vallen al die tweeën weg. Dus dan krijg je min 1 plus of min wortel 5 gedeeld door 1. Maar die hoef je dan niet meer op te schrijven. Dus dan zeg je als conclusie, x is min 1 plus wortel 5 of wortel 5 min 1, dat scheelt schrijfwerk. B. 2. Toon met behulp van partieel integreren aan dat hoofdletter fx een primitieve is van f. Oké, dus dan moeten we dit doen. Integraal van x kwadraat min 4 keer e tot de macht x dx. Bij partieel integreren moest je één van de twee opvatten als afgeleide en de andere moest je opvatten als een ding wat je ging differentiëren. Dus deze ga ik differentiëren, dan wordt de macht eentje lager, dat vind ik fijn. En die e tot de macht x vatten we op als afgeleide, die gaan we primitiveren. Dus dan krijg je x kwadraat min 4 keer e tot de macht x. Nee, dat is dan eigenlijk gewoon die f keer die g. Maar g accent en g zien hier hetzelfde uit, want het is e tot de macht x. Min de integraal van, en dan moet je die x kwadraat min 4 differentiëren, dus dat is 2x. En dan moet je die g laten staan, de primitieve dus, e tot de macht x. En dan zeg je, ja, maar deze kan ik ook niet. Maar hij is wel makkelijker geworden. Deze heeft nog maar een x tot de macht 1 en deze had een x tot de macht 2. Als ik nog een keertje partieel ga integreren, dan krijg ik misschien iets wat ik wel kan. Dus x kwadraat min 4 keer e tot de macht x, min tussen haakjes. Nou, die 2x die gaan we weer f noemen. En die e tot de macht x gaan we weer g accent noemen. En we doen hetzelfde spelletje nog een keer. Dus we krijgen 2x keer e tot de macht x min 2x differentiëren is gewoon 2 keer e tot de macht x dx. Dus deze f is een andere f dan die f. Hè?
Oké, okay, nou, dan kunnen we haakjes uitwerken en dan zijn we er bijna. Kijk maar. Dus je hebt x kwadraat min 4 e tot de macht x, min 2x e tot de macht x, plus 2 e tot de macht x. Nou, als je 2 e tot de macht x primitiveert, krijg je gewoon 2 e tot de macht x. Die plus c hoeft niet, hè, want je moet laten zien dat de bla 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 een primitieve functie is van f. Nou ja. Dus met c is 0 doet iets. Dus dan dat is hetzelfde. Dat hebben we nog niet helemaal gezien. Want nu moeten we nog even de e tot de macht x buiten haakjes halen. Hè. En als je dat doet, dan heb je een x kwadraat. Dan heb je een min 2x. En je hebt een min 4 en een plus 2. Dat is samen min 2. Keer e tot de macht x. En dat is wat zij hebben. Oké, okay, mooi. Dan gaan we naar de volgende som. Het vlakdeel v wordt ingestoten door de grafiek van f en de x-as. Het vlakdeel w wordt ingestoten door de grafiek van f, de x-as en de lijn x is p met p groter dan 2. Zie de onderstaande figuur. Bereken voor welke waarde van p geldt dat v en w even groot zijn. Oké, okay, nou dit kan je op een aantal manieren aanpakken. En ik vermoed eigenlijk de meeste mensen die het gaan doen, die gaan natuurlijk gewoon de oppervlakte van v berekenen. Dus de integraal van dit punt tot dat punt moeten we nog even uitrekenen met een minteken ervoor, want het zit onder de x-as. En dan ook deze en dan gelijk stellen. Wat een snellere methode is, is dat je hem integreert van dit punt tot die p en zegt dat het samen 0 moet zijn. Dan zijn deze twee dingen ook even groot. Want als je het gewoon integreert van daar tot daar, dan telt die negatief en die positief. Als het dan gelijk is, is het samen 0. Dus dat gaan we doen. Maar de puntentelling is gericht op dat je ze gewoon apart berekent. En dan kun je daar natuurlijk ook gewoon punten verdienen, ook al verdwaal je ergens nog. Oké, okay, nou moeten we eerst maar even kijken waar die snijpunten zitten. Hè? Dus we moeten gaan oplossen. Fx is 0. Nou, fx was x kwadraat min 4 keer e tot de macht x. Als dat 0 moet zijn, dan moet x kwadraat dus gelijk zijn aan 4. En dat betekent dat x gelijk moet zijn aan plus of min 2. En dat zijn dan ook die grenzen waar die doorheen gaat. Dus wat we willen is dit. We willen dat de integraal van min 2 tot p van fx gelijk is aan 0. Oké, maar die primitieve van f, die hebben we cadeau gekregen. Dat was x kwadraat min, ik vind een kwadraat niet mooi. X kwadraat min 2x min 2 keer e tot de macht x. En dan moeten we invullen in de grenzen min 2 en p. Dus ja, dit is allemaal gelijk. Oké, dan gaan we p invullen. Dus dan krijg je p kwadraat min 2p min 2 e tot de macht p min. En dan moet je de min 2 gaan invullen. Dus dan krijg je min 2 in het kwadraat. Min 2 keer min 2 min 2. Hoop min 2 zijn dit. Keer e tot de macht min 2. Hier verandert niet zoveel aan. P kwadraat min 2p min 2 e tot de macht p. En dit wordt 4. Dit wordt ook 4. En dit wordt min 2. Dus samen wordt het 6. Dus min 6 e tot de macht min 2. Gelukkig staat er niet dat het exact moet. Want dat kunnen we in het algemeen niet. Bij zoiets als er in de macht iets staat en ervoor ook iets en het valt niet weg of zo. Ik kan het niet wegdelen, dan is het kansarm. Dus dit doen we gewoon op de rekenmachine met bijvoorbeeld de solver. Dus dan zeg je gewoon solver. Je kan het gewoon letterlijk intoetsen. Hè. Is 0 dit. Ja, in deze machine en in de Texas Instruments kan het ook. Maar daar zou ik het eigenlijk gewoon met snijden van grafieken doen. Maar voor de mensen die volgend jaar deze rekenmachine hebben, bespreek ik hem eventjes met deze rekenmachine. Waarom doen we het niet gewoon even met een p? Hè? Goed, hoppa. P kwadraat min 2 p min 2 tussen haakjes keer e tot de macht p min 6
e tot de macht min 2 is, er zit hier, zit de is, hè, is 0. Oké, okay. Nou, los maar op. Dan moet je een interval geven. Nou, p was van 2 tot een getal, het lijkt me niet hoger dan 10, dus we doen gewoon dit. En dan zegt hij, solver geeft, nee, letterlijk p, hè, dat is mooi, hoeveel decimalen, staat er niet. Oké, dus dan doen we gewoon 2,747016. Nou, klaar. Dit is p, mooi, hè. Oké, dus op deze manier is het weinig werk. En als je het inzicht hebt om op deze manier te doen, dan verdien je gewoon makkelijk die 6 punten. Anders moet je er wat meer voor werken en dan verdien je misschien ook nog punten. Dus dat is fijn. Punten zijn fijn. Oké, dan gaan we naar de prostaatproblemen. En dan zeggen ze bla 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 bla. En zeggen de hoeveelheid radioactief jodium neemt per week met 7,5% af. Bereken algebraisch de halveringstijd. Rond af op gehele dagen. Oké, nou, halveringstijd. Dat is een afname van 7,5% per week. En de groeifactor die daarbij hoort is 0,925. En dat is gewoon eigenlijk min 7,5 gedeeld door 100 plus 1. Dan krijg je dit. En dan zeg je, nou, ik heb nu een aantal weken. En dan moet het de helft zijn. Dus de vergelijking die we oplossen is dit. En dat moet algebraisch. Dus je gaat niet met je rekenmachine zitten kloten. En met calc-intersect. Maar je doet gewoon even log. Dan zeg je t is 0,925 log een half. Oké, nou dat kan op deze machine ook. Een log zit in dit menu. Zie je dat? Grondtal is 0,925 en de uitkomst die we willen is een halvering, is een half. En dan kom je uit op dit. Maar dit is in weken en dat moet in dagen, dus dan doen we het keer 60. En dat, nee, niet keer 60, keer hoeveel? Keer 7 toch? Oké, gedeeld door 60, keer 7 is 62,23 dagen. Dus dan, als je het afrondt, kom je op 62. Als je zegt van ja, maar dan is het nog niet gehalveerd, dan kom je op 63 en dat rekenen we allebei goed. Oké, som 5. Bereken algebraisch de procedurele afname per dag. Per dag weer, per dag. Oké, maar wel iets anders wat je moet doen. Dus de vraag is eventjes. Ik heb een procedurele afname per week. Daar hoort deze groeifactor bij. Nu wil ik het per dag. Ja, kijk. Die 0,925. Dit is de groeifactor per week. Als ik het per dag wil doen, dan moet ik tot de macht 1 zevende doen. Dus die 0,925 tot de macht 1 zevende. Dan krijg je daar een andere groeifactor uit. Zo. Nou, en dan moet je daar nog een percentage van maken. En dat deed je dan met, moet je hier 1 van aftrekken. Ans min 1. En omdat deze rekenmachine maar 1 minteken heeft, weet hij niet of hij een ans moet zetten als je de min in toetst. Bij de TI is dat wel zo. Dan heb je een aparte min voor een negatief getal. Maar ja, kwestie van smaak. Dit doe je dan keer 100. En dan heb je min 1,1% afname per week. Oké, nou, dit waren 3 makkelijke punten, denk ik. Goed, wortelfunctie. Gegeven is de functie fx is 2x plus 8 gedeeld door pi. En naar de wortel van. De fractiel vp wordt ingestoten van f de x as van lijn x is p, p groter dan 0. Het fractiel vp wendelt om de x-assen ontstaat het lichaam lp, zie de onderstaande figuur. Dus ja, waar kwam dat lichaam ook alweer vandaan? Even kijken. Dus je hebt hier x-as, hier heb je die rare wortel, dat is eigenlijk gewoon een parabool op de kant. En als je dit gaat wentelen, dan krijg je ja, zo'n ding. En de inhoud hiervan, die moet 81 zijn. Oké, wat weten we over het berekenen van inhoud? Nou, dat ging met een integraal en een kwadraat en een pi en zo, toch? Dus je had de integraal van, dat beginpunt hier. Waar zit dat? Nou ja, dat wordt gekenmerkt doordat fx is 0.
En fx is eigenlijk gewoon de wortel van een breuk. En aan de bovenkant staat 2x plus 8. Dus feitelijk moet je dan gewoon hebben dat 2x plus 8 gelijk is aan 0. En dat geeft dat x gelijk is aan min 4. Dus de integraal gaat van min 4 tot p. En dan moet je pi keer het kwadraat van de functie doen. Dus je hebt hier die wortel van 2x plus 8 gedeeld door pi. Die pi zit ook in de wortel en dat moet dan in het kwadraat. Nou, dan gebeurt er iets leuks. Want die wortel gaat weg. En die pi's worden door elkaar gedeeld. En dan hou je eigenlijk gewoon aan de binnenkant alleen maar die 2x plus 8 over. Dus nou, dat is nog wel te doen, toch? Dus dan krijg je de integraal van min 4 tot p van 2x plus 8. Kijk, dat is een verfrissend eenvoudige primitieve, hoop ik. Dus nou, die 2x wordt gewoon x kwadraat. Als je x kwadraat differentieert, krijg je 2x. En die 8 die wordt 8x in de grenzen min 4 en p invullen. Oké, nou dat gaan we dan doen. Dus dan krijg je p kwadraat plus 8p min tussen haakjes min 4 in het kwadraat plus 8 keer min 4. En we willen dat hier 81 uitkomt. Hè? Dat was deze 81. Dit was de oppervlakte, de inhoud. Dus p kwadraat plus 8p. Ja, oké. Nou, min 4 in het kwadraat is 16. En dan moeten we dan 2 keer 16, want dan krijg je dus min 16. En dan moet je dan ook nog die 81 ervan afhalen. Oké, dan wordt toch min 97? Oké, dat vind ik niet leuk. Even kijken, min 16. Hoofdrekening is nooit een sterk punt geweest voor mij. Oké, ik ga heel even spieken of ik het hier ook heb. Ik kom uit op min 65. Oké, waarom dan? Oké. Dus, dit ding hier is min 16. Maar er staat nog een min voor, dat wordt plus 16. Dan weer plus 16, min 81. En dat is die min 65. Oké, nou, en dit moet je dan gaan... ontbinden of met de ABC-formule doen. Maar die 65 is 5 keer 13. En 13 min 5 is 8. Dus, en 1 van de 2 moet een min hebben. Dus dan zijn we er eigenlijk al. Dan heb je dus P. Dan kijk, de 5 moet een min hebben. Dus P min 5 keer P plus 13. Is 0 en die p moest positief zijn, hè, dus dan hebben we dat p is 5, is de oplossing. Oké, volgende vraag. De uitwijking van een trillend punt wordt gegeven door een of andere enge formule met u in centimeter t seconde en dan die kan je in een andere vorm schrijven. Oh, kan dat? Ja, dat kan. Want als je twee sinusoïden met dezelfde frequentie bij elkaar optelt, dan krijg je gewoon nieuwe sinusoïden met die frequentie. Dus dat is op zich is dat best wel grappig. Mooie eigenschap van sinusoïden. Maar ja, hoe pak je dat aan? Nou, laten we het maar eens even invullen in de rekenmachine. Dus dan doen we het even in rekenmachinetaal. Gewoon fx, hè, gr, fx is gelijk aan 9 sinus 35 pi x plus 13 cosinus 35 pi x min een zesde pi. En dan gaan we hem even tekenen. Oké, dus dan moest je naar hier naartoe. En dan gaan we nu de functie toevoegen. En de functie was 9 sinus 35 pi x, dat is de ene, plus 13 keer de cosinus van 35 pi x min een zesde pi. En dan zeggen we, teken het dan maar. Oké. Dat ziet er goed uit.
Ja, en dan moeten we iets van maken met een cosinus. En als we iets maken met een cosinus, dan zie je dat zo uit. Kijk, a plus b keer de cosinus van c maal x min d. Dat is een andere d dan in de som, hè? Want kijk, deze c, d staat, die c is niet buiten haakjes gehaald. En die d, ja, die is hier gewoon los en niet tussen de haakjes samen met de t. Dus het is anders, een andere d. Ja, maar dit is zoals we hem hebben geleerd. Die a, dat was de evenwichtstand. Die b, dat was de amplitude. Die c, dat had te maken met de periode. Dat was 2pi gedeeld door de periode. En die d, dat was de x-coördinaat. Eigenlijk in dit voorbeeld de t-coördinaat van het beginpunt. Maar hier staat een cosinus met een positieve b. Het beginpunt is de top. Dus als we nou van dit ding de top kunnen bepalen, zowel de t-coördinaat als de uitkomst, zeg maar, dan weten we de amplitude van dit ding. En dan weten we ook meteen de x-coördinaat van het beginpunt. Dus we gaan hem gewoon even in deze vorm schrijven. Nou, er zit geen evenwichtstand bij, hè? Dus je mag ervan uitgaan dat de evenwichtstand 0 is. Je hoeft er voor mij niet een heel verhaal over op te schrijven, maar als je dat wel hebt gedaan, is het natuurlijk niet erg. Dus we kijken alleen even naar het maximum. Nou, dan ga je naar calculate, find, maximum. En dan zegt hij dat maximum is dit. Dus dat betekent dat, we hadden dus die evenwichtstand is 0, de amplitude is 19,15 nog wat. En die d, de x-coördinaat van de beginpunt. Ja, je mag zelf kiezen welke, maar dan het ligt voor de hand om deze te nemen. Die is 0,0085 nog wat. Zie je dat? Oké. En nu kunnen we dus eigenlijk die formule eigenlijk gewoon al opschrijven, bijna. Want nu hebben we dus de andere vorm. Fx is 19,16 keer de cosinus van 35 pi. Want de c verandert niet. Keer tussen haakjes x min het beginpunt. Zo. En nou moet het alleen nog even in de vorm schrijven dat die haakjes uitgewerkt zijn. Dus dan werk je gewoon de haakjes uit. En dan moet je het eigenlijk ook nog met t's schrijven. Dus dan krijgen we ut is 19,16 keer de cosinus van 35 pi t min. En dan moeten we dus dit getal pakken. Kunnen we daarbij? Ik vraag me even af hoe we dit getal kunnen pakken. Ik kan wel zeggen dat ik iets wil kopiëren. Maar hij weet natuurlijk niet wat ik wil kopiëren. Misschien zit het wel in x. Zullen we kijken of het in x zit? Nee. Nou ja, dan moeten we het gewoon maar overtypen. Dat is een beetje zonde natuurlijk. Staat hij nog op maximum? Nee. Oké. Even terugzetten. Oké. Die. Oké, min 35 pi keer 0,0085572611. En als we dan dit uitrekenen, dan komen we hopelijk uit op wat zij hebben. Dus 19,16 keer de cosinus van 35 pi t min 35 pi keer die 0,0085572611. En dat is die 0,94 die zij hier ook hebben, zie je dat? Dus als je hier een ander snijpunt had gebruikt, dan was je hier verkeerd uitgekomen. En had je nog een aantal keer 2 pi erbij moeten doen of te afhalen voordat je hier kwam. Dus dat was dan wel een vervelend punt geweest. Maar goed, wel 4 punten. Dan zeggen ze, hoeveel meter legt het punt af in 1 minuut? Nou, de periode, de trillingstijd in de natuurkunde is 2 pi gedeeld door c. En c is 35 pi. Dus de trillingstijd is 2/35. De frequentie was 1 gedeeld door de trillingstijd. Dus dat is 35 gedeeld door 2, 17,5. Nou, als het per seconde is, dan
noteer dat als hertz. Hele saaie eenheid, want het is gewoon 1 gedeelde seconde. Maar goed. Oké, en dan is er kijken hoeveel meter legt hij dan af in 1 minuut. Nou, 1 minuut. Er zitten 60 seconden in een minuut. Elke seconde doet hij 17,5 trillingen. Elke trilling doet hij 4 keer de amplitude, namelijk omhoog, omlaag, omlaag, omhoog. Hè? En de amplitude was die 19,16. Je kan verder rekenen met dit getal wat je hier hebt gevonden. Of je kan verder rekenen met het gegeven 19,16. Dan krijg je twee verschillende antwoorden op 1 decimaal in meter. Maar dat is niet erg. Dat rekenen we allebei goed. Dus je doet 60 keer 75 of 17,5 keer 4 keer 19,16. Geeft 80.472 centimeter. Dus dat is 804,7 meter. En als je met deze had doorgerekend, dan was je uitgekomen op 804,6 meter. Dat is allebei goed. Oké, volgende vraag. Een Sangaku. Oh, dat had ik natuurlijk niet verwacht. Even kijken hoor. A en E. Dus even kijken hoor. A ligt in het vierde kwadrant. Hè, en E ligt gewoon op de x-as. Op de negatieve x-as. Er zijn dus eigenlijk gewoon twee punten gegeven. En met die twee punten, alleen maar met die twee punten, maken ze dan opeens twee driehoeken. Namelijk met behulp van punt A. Hey. Ik had verwacht dat ik de toets in beeld zou krijgen. Maar dat gebeurt niet. Dat keur ik af. Ik doe hem even handmatig maar dan. Dat kan ook niet. Heb ik iets ingedrukt of zo? Dit werkt nog wel. Oké. Even. Het hele ding doet het niet meer. Nou, dit wel. Oké. Alleen die niet. Nou ja, we hadden het plaatje net even in beeld, denk ik. Dus ik ga gewoon kijken of ik verder kan gaan. Want ik ga het niet helemaal opnieuw opnemen. Dus hopelijk heb je de toets voor. Ik maak wel even een schets. Dus we hebben hier de x-as, y-as. Dan hebben we hier een vierkant, precies hier op de y-as zit, zo. En hier is een vierkant, dat zit wat schuiner. Dat zit zo. En dit punt heet A, dit punt heet C. Het is wat rechter. Dit punt heet R. En deze heeft ook diagonalen. Dit punt heet P. En dan hebben ze dit aan elkaar gemaakt met een lijntje en door midden gedaan. En gezegd dat dit is dan Q. En dat hebben ze aan de onderkant ook gedaan. En dit nemen ze S. En dan is de stelling is dan dat dit een vierkant is. Nou, in mijn schets is dat natuurlijk niet zo. Want het is geen nette schets. Maar wij moeten bewijzen dat dat zo is. En dan geven ze een aantal dingetjes cadeau. En die gaan we gewoon even opschrijven. Dus zij zeggen van de vector A is xi. En vector E is z0. En dan geven ze ook nog vector P. Dat is x min i, x plus i. Dan hebben ze een vector Q. Dat is een vierde. Die zetten ze ervoor. Dan heb je niet allemaal breuken erin, dat is fijn. Z min 2i en min z plus 2x. Dan geven ze vector R. Dat is een half keer z0. En dan hebben ze vector S.
En dat is een vierde keer z plus 2x en z plus 2y. Oké, en dan moeten we aantonen dat de uitdrukkingen voor vector p en vector q correct zijn. Oké, nou, hoe kom je bij vector p? Vector p is het midden van vector a en vector c eigenlijk, hè? Het gemiddelde van vector a en c. Dus we gaan eerst kijken wat vector c is. Vector c is, die kant op, dat is een naar links gedraaide versie van vector a. En als je vector a naar links draait, dan verwisselen de x en de y. Hè, want ik had hier, en dan boven krijg je dan een min teken, dus krijg je min y, x. Dan weten we c. En we weten dan die vector p, dat is dan gewoon de helft van vector a en vector c samen. Dus dat is de helft van x min y en x plus y. Nou, dat hebben we hier ook, zie je dat? Dus dat is vector p. We moeten ook vector q berekenen. Daarvoor moeten we eerst even weten wat vector r is. Nou, vector r, die ligt hier in het midden van de driehoek. Dat is gewoon de helft van die vector e. Dus dat is een half 0z. En dit punt had ook een naam. Even kijken hoor. Want mijn opnameprogramma vindt het niet meer zo leuk. Ik weet trouwens eigenlijk ook niet of hij nog opneemt. Nou, ik hoop het wel. Even kijken hoor. Oh ja, dat was D. Oké. Nou, kijk, deze dingen zijn loodrechter, want dat zijn de diagonalen van een vierkant. Dus die vector R en die vector RD samen, dat is gewoon vector D. Dus we gaan zeggen, ik wil eerst vector RD weten. Vector RD is eigenlijk gewoon vector R, maar dan naar rechts gedraaid, hè? Die kant op. Als ik deze vector R die kant op draai, dan gaat hij naar boven en dan is het die vector ook. Dus nou, vector R hebben we, dat is z0, dus dat wordt gewoon 0 min z. Want als je naar rechts draait, krijg je beneden het min teken. Dus vector D is vector R plus vector RD. Dat is logisch, hè? Je gaat van de oorsprong naar R en dan van R naar D. Dan ga je dus eigenlijk van de oorsprong naar D, daarom is het vector D. Oké, dus R hadden we, dat was een half 0 z. En dan hadden we ook nog die RD, dat was R, dat was, die had bovenin de z staan. Okay, dit was een z, dit was een 0, en dan switch het, dit is dan wel goed, of zo, ik weet niet wat ik dacht. Dus die, voor R staat die z bovenin. Oké, nou, en dan hebben we die 0 en min z erbij. En dan krijg je dus voor vector d een half z min z. En die vector q is dan het midden van die c en die d. Dus vector q is de helft van c. Dat was gewoon min ix plus die d. Dat is een half z min z. Nou, als we dit willen optellen, en dan moeten we dus eigenlijk die half in de vector doen, maar dan krijg je al die breuken erin, dus dat willen we niet. Dus we halen die half buiten haakjes, dus dan krijg je een vierde. En omdat ik die half dan buiten haakjes zou, moet ik hier alles keer 2 doen. Dus dit is min 2i en min, of gewoon x, 2x. Deze krijgt een plus z, en deze krijgt een min z. Oké, is dat hetzelfde als de q die gegeven was? De i met een min, ja, dus ik ga even laten zien hier. Q een vierde, z min 2i en een vierde min z plus 2x. Ja, oké. Okay. Nou, dat was som 9 en dan in som 10. Dat kun je helaas niet meer zien. Zeggen ze dan van, nu moeten we even laten zien dat PQ gelijk is aan QR rechts gedraaid en dat PQ en SR gelijk zijn. En dan, dat hebben we voldoende aangetoond
om te kunnen concluderen dat dat ding een vierkant is, die PQRS. Dus je moet even zeggen wat PQ is. Nou, PQ is vector Q min vector P. En vector Q, dat was een vierde met 2 min 2i plus z en 2x min z. En dan min p. En p, dat was gewoon de vector. Die hadden we hier ook staan, toch? Ah, die. Dat was een half. Maak er ook even een vierde van. Dan doen we de binnenkant keer 2. Dan krijgen we hier 2x min 2i. En 2x plus 2i. Oké, nou dit rekenen we dan uit. Dus we hebben allebei een vierde. En dan hebben we dus min 2i min min 2i. Dan gaat het i weg. Dan houden we dus over z min 2x. En aan de onderkant krijg je 2x min 2x en min 2i. Dus dan krijg je eigenlijk min z min 2i. Oké. Nou, en dan moesten we ook qr weten. Want qr willen we naar rechts draaien. Dus qr is vector r min vector q. Vector r was gegeven, dat was z0, een half z0. Dus maken we er een vierde van. Een vierde keer 2z0. En die q, dat was ook iets met een vierde, dat was min 2i plus z. En onder 2x min z. Nou, dat is allemaal met een vierde ervoor, dus dan kan je het gewoon uitrekenen. 2z min z is gewoon z. En min min 2i is plus 2i. Oké. En aan de onderkant krijg je gewoon de z met een plus en de x met een min en een factor 2. Maar die had hij al. Dus is het, als ik dit naar rechts draai, krijg ik dan dit? Ja, want dan krijg ik de onderkant krijg ik bovenin en de bovenkant gaat naar onder en ik krijg de min. Ja, dus we kunnen hieruit concluderen dat PQ is gelijk aan QR rechts gedraaid. Nou, dit is een punt, dit is een punt, dit is een punt. En dan moeten we ook nog iets zeggen over die SR. Wat is nou weer SR? SR is vector R min vector S. En vector R, die hebben we net al gebruikt. Dat was die 1 vierde keer 2z. Met bovenin een 2z en onderin een 0. En dan min s. Nou, s was gegeven, dus je moet even spieken. Dat was een vierde. Okay. Een vierde z plus 2x bovenin. En 2i aan de onderkant. Oké, nou, z, of 2z min z is gewoon z. Die 1 vierde laten we lekker staan. Dus z, dan hebben we min 2x. Ja, en onder heb je hier, dan heeft alles een min. Dus dan heb je hier min z min 2i. En dat is inderdaad ook gelijk. Dus dit is een punt en dat je dan concludeert dat dit gelijk is, is ook een punt. Dan heb je 5 punten. En dan zijn we klaar met het ST, denk ik, toch? Ja, ja, dat is het einde op de toets. Dus nou, ik hoop dat het goed ging bij jullie en ik hoop dat dit filmpje nog is gelukt. Dus, nee. Oké, nou dan gaan we hem wel eventjes vragen om te stoppen met opnemen of zo, even op een onbeleefde manier. En dan sluiten we gewoon af. Op deze manier. Dankjewel voor de aandacht. Tot de volgende keer. Dag. Ah, dat werkt niet. Zou die nog opnemen? Ik heb geen idee. Zo. En dan zetten we hem gewoon uit. Oké, dankjewel voor de aandacht. Tot de volgende keer. Dag. Ah, oké. Is die weg? Nee. Oké, dan doen we met Signal 9. Oké, dit is belachelijk.